Marcel's woorden galmden door de achtertuin, als een oorverdovende donderslag, waardoor zelfs het getjilp van de vogeltjes verstomde. Ik voelde mijn hart in eeuwig moment stilstaan, terwijl 20 paar ogen zich naar mij keerden. Daar stond ik, Clara van den Berg, 76 jaar oud, omringd door gasten van de babyshower van mijn toekomstige kleindochter, nog steeds met trillende handen het bordje met zoetigheden vasthoudend dat ik met zoveel liefde had bereid. Marcel's dronken glimlach contrasteerde met de pijnlijke stilte die viel. Mijn dochter, Anna, 8 maanden zwanger, wendde haar blik af zoals ze altijd deed wanneer haar man mij vernederde. Op dat moment, met de middagzon op mijn gezicht, begreep ik dat mijn eigen familie mij zag als een wegwerpbare last. Het nerveuze gelach van enkele gasten sneed door de lucht als scherpe messen. Anderen deden alsof ze niets hadden gehoord en staarden strak naar hun borden. Ik bleef roerloos staan en voelde mijn waardigheid in minuscuul stukjes uitvallen, die de wind zou wegblazen. 67 jaren leven, 45 jaar huwelijk, 3 kinderen met liefde en opoffering grootgebracht, en nu stond ik daar, publiekelijk weggegooid, als een oud meubelstuk, dat nergens meer voor deugt. Moeder, hij bedoelde het niet zo, mompelde Anna zwakjes, zonder mezelf maar in de ogen te kijken. Maar ik wist dat Marcel precies had gezegd wat hij dacht, en erger nog, mijn dochter was het met hem eens. Ze had alleen niet de moed om het uit te spreken. Ik zette het bordje met onmerkbaar trillende handen op tafel en forceerde een glimlach die meer pijn deed dan 1000 tranen. Excuseer me, zei ik, zacht en liep naar binnen. Ik had lucht nodig, stilte, een hoekje waar ik de fragmenten van mijn verbrijzelde ziel kon oprapen. Zittend op de rand van het bed, dat ik deelde met kartonnen dozen en voorwerpen, die mijn dochter als onnodig beschouwde, liet ik voor het eerst in maanden de tranen vrijstromen. Hoe was ik hier beland? Hoe was de vrouw die 3 kinderen had grootgebracht, die onvermoeibaar als naaister had gewerkt om hen een opleiding te geven, die 2 jaar voor haar zieke man had gezorgd tot zijn dood, een ongewenste last geworden? Mijn gedachten vlogen naar 3 jaar geleden, toen José, mijn lieve echtgenoot, vertrok na een moedige strijd tegen kanker. We waren 45 jaar getrouwd geweest, en ons huis in Amsterdam, dat voorheen weerklonk van gelach en gesprekken, werd een stil mausoleum. Mijn oudste kinderen, Paul en Regina, woonden in andere steden en bouwden hun eigen leven op. Anna was de enige die dichtbij was gebleven, en toen zij voorstelde dat ik bij haar en Marcel zou komen wonen in Haarlem, vulde mijn hart zich met hoop. Moeder, u kunt niet alleen blijven in dat grote huis, kom bij ons wonen, dat is goed voor iedereen, had Anna gezegd, terwijl ze liefdevol mijn handen vasthield. Ik had het geloofd dat ik welkom zou zijn, dat ik zou kunnen helpen in het huishouden, dat ik gezelschap zou houden aan mijn dochter. Ik wist niet dat ik mijn eigen dagelijkse vernederingsuitspraak ondertekende. In de eerste maanden hield Marcel een façade van hartelijkheid aan, wanneer er bezoek was. Hij glimlachte, noemde mij lieve schoonmoeder, prees mijn kookkunst voor anderen. Maar wanneer de deuren sloten en de buitenwereld ophield ons te observeren, kwam zijn ware aard naar voren als een sinistere schaduw. Mevrouw Clara, weet u nog waar de badkamer is, of moet ik een kaart tekenen? Zei hij met een sarcastische glimlach, wanneer ik een paar minuten langer nodig had om uit de douche te komen. Voorzichtig dat u niets breekt, die handen zijn niet meer zo vast, merkte hij altijd op wanneer ik in de keuken hielp. En het ergste, dit huis begint al op een bejaardentehuis te lijken. Anna deed alsof ze het niet hoorde, of misschien hoorde ze het echt niet, blind van liefde of angst om haar man te confronteren. Ik slikte het in, glimlachte geforceerd, en deed alsof die woorden me niet van binnen sneden als scherpe scheermessen. Ik deed het voor haar, om geen conflicten te veroorzaken, om niet gezien te worden als de problematische schoonmoeder die kind tegen echtgenoot opzet. De situatie verslechterde toen Anna zwanger werd. De zwangerschap, die een reden voor vreugde had moeten zijn, bracht nog meer spanning in ons samenleven. Marcel begon mij de schuld te geven van elke stress die Anna toonde. Als ze moe was, kwam dat omdat ik te veel had gepraat. Als ze misselijk was, kwam dat omdat mijn constante aanwezigheid haar stoorde.
Geleidelijk werd ik uit de gemeenschappelijke ruimtes van het huis verbannen. Eerst vergrendelde hij de woonkamers middags, bewerende dat Anna in vrede moest rusten. Daarna verstopte hij enkele keukengerei, zeggende dat ik zijn organisatie verstoorde. Ten slotte stelde hij strikte tijden vast, waarop ik televisie mocht kijken, alsof ik een lastige huurder was die achterstallige huur betaalde. Ik trok me steeds meer terug in de kleine kamer die mij was toegewezen, naaiend aan kleertjes voor de baby die eraan kwam, voorbereidend handgemaakte herinneringen, dromend van liefdevolle momenten die misschien zouden komen met de komst van het kind. Naïef geloofde ik dat grootmoeder worden mijn positie in dat huis zou veranderen, dat ik eindelijk gewaardeerd, gerespecteerd, bemind zou worden. Daarom bood ik, toen Anna voorstelde een babyschouwer te houden, aan om te helpen met al het enthousiasme dat nog in mij restte. Ik besteedde weken aan de voorbereiding van elk detail. Ik naaide 25 herinneringen met de hand, bereidde 3 verschillende soorten zoetigheden, maakte een waslijn met minuscuul kleertjes die ik met zoveel liefde had geborduurd, dat mijn vingers pijn deden. Elke steek was een gebed, elk detail een uiting van de liefde die ik voelde voor dat kind, dat nog niet eens geboren was. Op de ochtend van de babyschouwer werd ik voor zonsopgang wakker, opgewonden zoals ik in maanden niet was geweest. Ik bereidde alles voor met de zorg van een professionaal, richtte de tafels in de achtertuin in, organiseerde de stoelen, zette versobloemen in kleine vazen, die ik speciaal voor de gelegenheid had beschilderd. Enkele uren lang voelde ik me weer nuttig, levend, belangrijk. De gasten begonnen rond 3 uur 's middags te arriveren. Het waren vrienden van Anna en Marcel, buren, enkele mensen van de kerk die we bezochten. Ik kreeg complimenten voor de zoetigheden, de herinneringen, de decoratie. Voor een vluchtig moment voelde ik me gewaardeerd. Anna glimlachte, Marcel maakte grappen met vrienden, en ik was gelukkig, echt gelukkig. Maar het geluk van mensen zoals ik leek een zeer korte houdbaarheidsdatum te hebben. Naarmate de uren verstreken en Marcel meer bier consumeerde, werden zijn opmerkingen zuurder, directer. Het begon met grapjes over schoonmoeders die niet weten wanneer ze van het toneel moeten verdwijnen, evolueerde naar opmerkingen over huizen die te krap worden, en culmineerde in die zin die jarenlang in mijn oren zou nijgen. We gaan beter leven zonder jou in de buurt, niet waar, mevrouw Clara? Na de pijnlijke stilte ging het feest verder, alsof er niets was gebeurd. Mensen hervatteden hun gesprekken, Anna forceerde glimlachen, Marcel lachte alsof hij een onschuldige grap had verteld. Maar ik wist dat er iets definitief was gebroken. Het was niet alleen mijn waardigheid die in flarden lag, het was mijn illusie dat ik een plaats had in die familie. Die nacht, nadat alle gasten waren vertrokken en het huis weer stil was, lag ik in bed naar het plafond te staren, luisterend naar de nachtelijke geluiden die mijn eenzaamheid leken te weerspiegelen. Anna was niet gekomen om te praten, had geen uitleg of excuses aangeboden. Marcel snurkte in de kamer ernaast, alsof er niets was gebeurd. En ik begreep eindelijk dat ik alleen was in de wereld. Toen nam ik de beslissing die mijn leven voor altijd zou veranderen. Ik stond stil op, pakte mijn oude reiskoffer, dezelfde die ik 45 jaar geleden tijdens mijn huwelijksreis had gebruikt, en begon mijn weinige bezittingen in te pakken. Het waren niet veel dingen, enkele kleren, familiefoto's, de Bijbel die mijn moeder me bij mijn huwelijk had gegeven, mijn leesbril, enkele medicijnen. Een heel leven dat in een kleine koffer paste. Ik schreef een kort briefje voor Anna. Dochter, ik ga een tijdje bij tante Francisca logeren. Maak je geen zorgen om mij. Zorg goed voor jezelf en de baby. Ik hou van je. Ik legde het briefje op de ladenkast en ging door de voordeur naar buiten, voelend hoe de koude ochtendlucht mijn gezicht raakte, als een bevrijdende zegen. Het huis van mijn overleden zus Francisca lag 20 minuten lopen vandaar. Het stond al 3 jaar leeg, sinds haar dood, maar ik had de sleutels. Paul had verschillende keren voorgesteld het te verkopen, maar iets weerhield me er altijd van die beslissing te nemen. Nu wist ik waarom. God had een toevluchtsoord voor mij voorbereid wanneer ik het meest nodig had.
Het huis was precies zoals Francisca het had achtergelaten. Meubels bedekt met witte lakens, stoflagen over alles, spinnenwebben in de hoeken, en muffige geur die de verlatenheid verried. Er was geen elektriciteit, 2 jaar geleden afgesloten, wegens wanbetaling, nog werkende waterleiding. Maar het was van mij. Op dat moment was het de enige plek ter wereld waar ik kon zijn zonder als een last te worden gezien. De eerste dagen leefde ik praktisch in het donker, gebruikmakend van kaarsen die ik in een keukenlade had gevonden. Ik maakte het huis beetje bij beetje schoon, kamer voor kamer. Elke beweging was een vorm van meditatie, van herverbinding met mezelf. Soms stopte ik en huilde van pijn, van afwijzing, van eenzaamheid. Maar ik huilde ook van opluchting. Hier vernederde niemand mij. Niemand liet me voelen dat ik wegwerpbaar was. De Gilbert merkte al snel, beweging op in het blauwe wees. Zo werd het bekend vanwege de kleuren van de buitenmuren. Mevrouw Mercedes, die naast me woonde, was de eerste die verscheen. Ze bracht in maïscake en veel nieuwsgierigheid. Clara, meisje, wat een vreugde je hier te zien. Ik dacht dat je bij Anna woonde, zei ze, zittend op de veranda alsof we oude vriendinnen waren. Ik legde kort uit dat ik had besloten een tijdje alleen te leven, dat ik mijn onafhankelijkheid miste. Mevrouw Mercedes drong niet aan op details. Oudere mensen hebben die wijsheid om stiltes te respecteren, maar bood praktische hulp. Ze bracht zaklampen, zorgde ervoor dat de elektriciteit weer op mijn naam werd aangesloten, stelde me voor aan andere buren. Geleidelijk kreeg het blauwe huis weer leven. Ik had een onverwacht doel gevonden. Mensen uit de buurt begonnen mij op te zoeken. Mevrouw Antonia kwam advies vragen over haar rebelse kleinzoon. Meneer Johannes verscheen om te praten over eenzaamheid na de dood van zijn vrouw. Jongere vrouwen brachten relatieproblematiek, werkdilemma's, moederlijke angsten. Ik bood koffie, zelfgemaakte koekjes en vooral aandachtige oren. Er was iets therapeutisch aan het luisteren naar andermans problemen. Ze lieten me beseffen dat ik niet alleen was in het lijden. Belangrijker nog, ze lieten me weer nuttig voelen. Mensen waardeerden mijn ervaring, mijn geduld, mijn vermogen om verschillende perspectieven te bieden. Zo was het dat, op een regenachtige middag in maart, Johanna voor mijn deur stond. Ze was hoogoud 25 jaar oud, haar ogen opgezwollen van het huilen, een kleine koffer in haar hand en blauwe plekken op haar nek die ze probeerde te verbergen met een sjaal. Ik hoefde niets te vragen, ik herkende onmiddellijk de tekenen. Ik had dezelfde uitdrukking in de spiegel gezien tijdens enkele moeilijke perioden van mijn eigen huwelijk, toen José door crisis van alcoholisme ging. Alstublieft, was alles wat ze kon zeggen voordat ze in tranen uitbarstte. Ik opende de deur zonder aarzelen. Ik zette warme thee, bood een warm bad aan, spreidde schone lakens op de woonkamerbank. Johanna was gevlucht uit een gewelddadige relatie. Haar partner sloeg haar niet vaak fysiek, maar het psychologische geweld was constant. Hij controleerde haar geld, haar vrienden, haar uitgangen. Hij dreigde haar kleine dochter kwaad te doen als ze probeerde weg te gaan. Ik heb nergens heen, huilde ze. Mijn familie gelooft me niet. Ze zeggen dat ik overdrijf, dat elk huwelijk problemen heeft. Hoe goed kende ik die pijn? De pijn van niet geloofd te worden, van je gevoelens geminimaliseerd te zien, van als dramatisch of overdreven beschouwd te worden, wanneer je probeert werkelijk lijden te verwoorden. Ik pakte Johanna's handen vast en zei met alle kracht die ik kon verzamelen: hier heb je een plaats, zolang als je nodig hebt. Johanna bleef 3 weken. Gedurende die periode slaagden we er in de sociale dienst in te schakelen, aangifte te doen, een advocaat te vinden die haar hielp met de voogdij over haar dochter. Maar belangrijker dan de juridische procedures was het emotionele genezingsproces. We praten urenlang. Ik deelde mijn eigen ervaring van wederopbouw na verliezen. Zij herkreeg geleidelijk haar zelfrespect en vertrouwen. Toen Johanna eindelijk een baan vond en een klein appartement huurde, nam ze afscheid van mij met tranen in haar ogen. U heeft mijn leven gered, zei ze. Op een dag ga ik dit terugbetalen. Je hebt het al terugbetaald, antwoordde ik oprecht.
Je hebt me herinnerd waarvoor ik dien. Nieuws over Joanna's situatie verspreidde zich discreet door de buurt. Andere vrouwen begonnen te verschijnen. Sommigen vluchtten voor huiselijk geweld, anderen hadden gewoon een veilige plek nodig om hun leven te reorganiseren na scheidingen, ontslagen, familieproblemen. Het blauwe huis werd een informeel toevluchtsoord. Ik had dit niet gepland, het gebeurde gewoon, alsof het een roeping was die ik niet wist dat ik had. Elke vrouw die ik opving bracht haar eigen pijn, maar ook haar eigen kracht. Samen creëerden wij een ondersteuningsnetwerk dat veel verder ging dan tijdelijk onderdak bieden. Maria, die na Joanna kwam, was een uitstekende kokkin en nam de verantwoordelijkheid voor de maaltijden op zich. Carla had ervaring in administratie en organiseerde een basaal financieel controlesysteem om de donaties te beheren, die begonnen binnen te komen. Patricia, die kapster was geweest, improviseerde een kleine salon in de achtertuin, waar ze gratis diensten aanbood aan vrouwen uit de gemeenschap. Op de een of andere manier transformeerden we trauma in doel, pijn in collectieve genezing. Als je dit verhaal volgt en je herkent in de kracht die we vonden in tegenspoed, abonneer je dan op het kanaal om andere verhalen, zoals dit niet te missen. Ware verhalen van vrouwen die hun kracht ontdekten toen alles verloren leek. Omdat ik geloof dat wij elkaar moeten inspireren, om door te blijven vechten, om te blijven geloven dat ons leven waarde heeft, ongeacht wat anderen over ons zeggen. Het nieuws van het Huis van Sterke Vrouwen, zoals de buren ons begonnen te noemen, bereikte de lokale media. Een jonge journaliste van RTL Hino's verscheen op een dag, geïnteresseerd in het maken van een reportage over gemeenschapsinitiatieven voor sociale ondersteuning. Ik was nerveus, ik wilde geen publiciteit, wilde niet dat mensen zouden denken dat wij iets onregelmatigs deden of misbruik maakten van andermans situatie. Maar de journaliste, genaamd Fernanda, had een respectvolle benadering. Ze sprak uitgebreid met mij en met enkele vrouwen, die op dat moment in het huis verbleven. De reportage die werd uitgezonden was gevoelig, gericht op het belang van vrouwelijke solidariteit en de positieve impact die kleine acties kunnen hebben op de gemeenschap. Het resultaat was verrassend. Donaties begonnen uit de hele regio binnen te komen. Kleding, houdbare levensmiddelen, hygiëneproducten, meubels, huishoudelijke apparaten. Vrijwilligers verschenen die verschillende diensten aanboden. Een elektricien sloot de hele elektrische installatie gratis opnieuw aan. Een loodgieter loste de sanitair problemen op. Vrouwen van de lokale kerk organiseerden zich om naai- en handwerklessen te geven. In 6 maanden was het Blauwe Huis veranderd in een kleine instelling. Niet officieel, ik heb nooit juridische formalisering nagestreefd, maar erkend en gerespecteerd door de gemeenschap. We herbergden gelijktijdig 15 vrouwen en 8 kinderen. De achtertuin werd een gemeenschapsmoestuin. De garage transformeerde in een naaiworkshop. De veranda werd een ruimte voor collectieve therapie, waar we elke middag bijeenkwamen voor gesprekken en ontboezemingen. En het was juist op een van die middagen, bijna een jaar na mijn vertrek uit Anna's huis, dat ik een bekende figuur bij het hek zag staan. Mijn dochter stond daar, de dochter die ik nog niet persoonlijk kende, in haar armen houdend. Anna was magerder, met een gezicht getekend door een verdriet dat ik maar al te goed herkende. Naast haar verraadden 2 kleine koffers dat haar bezoek niet alleen sociaal was. Ik liep naar het hek met een bonkend hart. Zoveel nachten had ik van dit moment gedroomd, me voorgesteld wat ik zou zeggen, hoe ik zou reageren. Maar toen ik de tranen over mijn dochters gezicht zag stromen, loosden alle ingestudeerde woorden op. Moeder, zei ze met verstopte stem, vergeef mij dat ik laf was, dat ik je niet heb verdedigd, dat ik heb toegelaten dat hij je zo behandelde. Anna knielde daar ter plaatse, voor het hek, de baby met 1 arm vasthoudend en haar vrije hand naar mij uitstrekkend. Ik heb veel fouten gemaakt, heel veel. Ik kon niet onmiddellijk spreken. Ik bleef naar haar kijken, mijn dochter die ik had gedragen, had leren lopen, had getroost tijdens zoveel nachten met koorts, had begeleid bij eerste liefdeszorgelijkheden.
daar kwetsbaar, met een nederigheid die pijn deed in mijn borst om vergiffenis vragend. Sta op, dochter, zei ik uiteindelijk, mijn handen uitstrekkend om haar te helpen. Laten we praten. We zaten op de veranda, Anna nog steeds de baby vasthoudend, die engelachtig sliep. Ze vertelde mij alles. Hoe Marcel was verslechterd na mijn vertrek, nog controlerender en agressiever was geworden. Hoe zij eindelijk had begrepen dat wat ik in stilte leed echt was. Constante microagressies waren die zelfrespect en waardigheid ondermijnden. Hoe hij ook haar verbaal was gaan mishandelen, vooral nadat de baby was geboren. Hij zei dat ik dik was, dat ik niet goed voor het huis zorgde, dat ik een incompetente moeder was. Anna huilde, terwijl ze sprak. En toen herinnerde ik me alle keren dat hij zo tegen u sprak, en ik deed alsof ik het niet zag. Hoe kon ik zo blind zijn, moeder? Hoe kon ik toelaten dat hij u zo kwetste? De druppel die de emmer deed overlopen was toen Marcel, tijdens een discussie over geld, schreeuwde dat hij moe was van het onderhouden van 2 nutteloze monden, verwijzend naar Anna en de baby. Toen besloot ze weg te gaan, ook al had ze nergens heen. Ik dacht meteen aan u, zei ze. Ik dacht aan uw kracht, aan uw waardigheid, aan hoe u er alleen in slaagde opnieuw te beginnen, na alles wat wij u lieten doorstaan. Ik kwam hier omdat ik weet dat u de enige persoon ter wereld bent, die me zal opvangen zonder oordeel. Ik hield mijn dochters gezicht tussen mijn handen, en veegde haar tranen weg met mijn duimen. Op dat moment voelde ik geen woede of wrok. Ik voelde alleen liefde, onmoederlijke liefde, die had overleefd alle vernederingen, alle teleurstellingen, alle pijn. Je bent thuis, zei ik eenvoudig. Anna en kleine Sofia voegden zich bij onze onconventionele familie in het Blauwe Huis. Mijn dochter integreerde zich natuurlijk in de routine van wederzijdse zorg die we hadden ingesteld. Ze helpt met de kinderen van andere vrouwen, kookte, organiseerde donaties. Duidelijk, herwon ze het zelfrespect en de onafhankelijkheid die ze tijdens de jaren van haar gewelddadige relatie had verloren. De aanwezigheid van mijn kleindochter bracht nieuwe vreugde in het huis. Sophia werd de mascotte van alle vrouwen die er passeerden. Zij werd verwend, verzorgd, bemind door een tiental tantes die in haar onschuld en extra reden vonden om te geloven dat het de moeite waard was hun eigen leven weer op te bouwen. Ondertussen hoorde ik van buren dat Marcel uit de stad was verhuisd. Hij had zijn baan verloren door buitensporig verzuim. Blijkbaar had hij na ons vertrek drankproblemen ontwikkeld. Hij stond ook terecht voor arbeidsrechtelijke zaken wegens moreel misbruik van vrouwelijke werknemers en was maanden huur schuldig. Zijn leven was ingestort op dezelfde manier als hij probeerde het leven van mensen om hem heen te slopen. Ik voelde geen plezier in zijn mislukking. Eigenlijk had ik medelijden. Medelijden met een persoon die zoveel tijd en energie had verspild aan het proberen anderen te verminderen, in plaats van iets positiefs voor zichzelf op te bouwen. Maar vooral voelde ik dankbaarheid voor de manier waarop zijn vreedheid mij in de richting van mijn ware doel had geduwd. 2 jaar zijn verstreken sinds ik in stilte dat huis verliet, slechts een koffer en een gewonde waardigheid dragend. Vandaag herbergt het Blauwe Huis 23 vrouwen en 15 kinderen. We hebben partnerschappen met openbare instellingen voor sociale bijstand, ontvangen regelmatige donaties van lokale bedrijven, hebben gespecialiseerde vrijwilligers op verschillende gebieden, psychologie, recht, pedagogiek, gezondheid. Belangrijker dan de cijfers, we zijn een familie. Een gekozen familie, niet opgebouwd door bloedverwantschap, maar door banden van wederzijds begrip, respect en oprechte liefde. Elke vrouw die gewond aankomt en versterkt vertrekt herinnert mij aan mijn eigen genezingsproces. Elk kind dat hier opgroeit toont mij dat het mogelijk is geweldcycli te doorbreken en gezonde omgevingen te creëren, zelfs te midden van tegenspoed. Anna vond een baan als administratief assistente bij de gemeente en studeert pedagogiek in de weekends. Sophia, die nu 2,5 jaar oud is, spreekt vroegrijp en noemt alle vrouwen van het huis oma, wat me vervult met tederheid en trots. Mijn dochter is veranderd in een sterke, bewuste, betrokken vrouw. Soms kijk ik naar haar,
terwijl ze met Sophia in de achtertuin speelt, en denk ik dat het misschien nodig was door de pijn te gaan om op deze plek van volheid te komen. Paul en Regina, mijn andere kinderen, kwamen ons eindelijk vorige maand bezoeken. Zij waren onder de indruk van wat ze aantroffen. Moeder, u bent een gemeenschapsleider geworden, zei Paul, met trots omhelzend. Regina haalde toen ze de moestuin, de workshops, de beweging van solidaire vrouwen zag die we hadden gecreëerd. Ik had nooit gedacht dat u tot zoiets in staat was, bekende ze. Ik glimlachte. Ik had het ook nooit gedacht. Ik bracht 67 jaar van mijn leven door gelovend dat mijn waarde verbonden was aan de zorg voor het kerngezin, aan de traditionele rol van echtgenote en moeder. Het was nooit in mij opgekomen dat ik impact kon hebben op het leven van zoveel mensen, dat ik een instrument van sociale transformatie kon zijn, dat ik niet als een last kon verouderen, maar als een kracht. Vandaag, wanneer ik 's ochtends wakker word in het Blauwe Huis, voel ik een energie die ik in jaren niet had ervaren. Er is altijd iemand die advies nodig heeft, een situatie om op te lossen, een nieuw project om te implementeren. Ik ben nuttig, ik ben nodig, ik word bemind. Maar vooral, ik word gerespecteerd. Soms krijg ik nieuws over Marcel via gemeenschappelijke kennissen. Hij woont alleen in een nabijgelegen stad, heeft verschillende keren van baan gewisseld, kan geen duurzame relaties onderhouden. Ik hoorde dat hij een depressie heeft ontwikkeld. Een deel van mij voelt medeleven. Ik herken in hem een verloren man die nooit heeft geleerd lief te hebben, zonder te controleren, samen te leven, zonder te domineren. Andere keren komen vrouwen hier met verhalen vergelijkbaar met het mijne, schoonvaders of schoonzonen die hen als wegwerpbaar behandelen. Kinderen die zich samen voor hun oudere moeders, families die veroudering zien als synoniem van nutteloosheid. Wanneer ik die verhalen hoor, krimpt mijn hart ineen, maar het vervult mij ook met vastberadenheid. Daarom blijf ik hier, de deuren van het Blauwe Huis openend voor wie toevlucht nodig heeft, mijn ervaring aanbiedend aan wie begeleiding nodig heeft, mijn ruimte delend met wie opvang nodig heeft. Omdat ik heb geleerd dat onze ware familie niet altijd die is waarin we zijn geboren, maar die we kiezen op te bouwen gebaseerd op ware liefde. Ik ontdekte dat verouderen een proces van bevrijding kan zijn in plaats van beperking. Dat we onszelf kunnen heruitvinden in elke fase van het leven. Dat onze waarde als menselijke wezens niet afneemt met de jaren. Integendeel, het kan zich uitbreiden op manieren die we niet eens konden voorstellen toen we jong waren. Wanneer iemand me vraagt hoe het allemaal begon, hoe ik erin slaagde een situatie van vernedering om te zetten in zo'n betekenisvol levensproject, antwoord ik met een glimlach die alle tranen en alle overwinningen van deze jaren draagt. Het was nadat ik hoorde dat ik een last was, dat het leven van anderen beter zou zijn zonder mij. Grappig hoe liefde nieuwe wegen vindt wanneer minachting ons probeert te begraven. Het Blauwe Huis heeft me geleerd dat we zaden zijn. Zelfs wanneer ze ons proberen te begraven, zelfs wanneer ze geloven dat ze ons hebben weggevaagd, kunnen we ons sprouten. We kunnen groeien, we kunnen bloeien op manieren die zelfs onszelf verbazen. En ik, Clara van den Berg, op 70-jarige leeftijd, bloei zoals ik nooit had gedacht dat mogelijk was.